Anna zou dat voor ons ook doen. Dat is heel schoon van u, Albert. Ik voel dat zij nu weet dat we aan haar denken. Hoe laat is het al? Het is bijna 12 uur, hoor. Nog 2 uur. Ja, maar kom, ondertussen gaan we iets eten. Hè? Nee, ik moet geen eten, Marie. Albert, dat kunnen u toch niet weigeren? Ik heb zo'n lekkere soep gemaakt. En trouwens, deze morgen heb je ook al niet gegeten. Nee, Marie-Roos, merci. Luister, er moet iets gebeuren. Hè. Jij eet niet meer, jij slaapt niet meer. Het is toch niet omdat Anna in het ziekenhuis ligt dat jij je zo moet laten gaan? Allee, kom, zet u en eet iets. Hè? Nu zijn ze met haar bezig. Elk moment kan er iets verkeerd gaan. Iemand die op een verkeerd knopje duwt en het is gedaan. Nee, Marie-Roos, ik moet geen eten. Dat kan niet. Oké, sorry. Ik begrijp het wel. Ça va? Een klein draaiingsje. Allee, houd u rustig, hè? Ik ga ondertussen een glaasje water halen. Da-da-da-da-da.